We hadden er mooi waar bij. Het is een aardig. Het is een aardig iets bij. Zo, beste mensen, vorige journaal kwam vanuit Burgum. En wij zijn hier in Westreen. En waar hebben we hier precies bouwen? Wel, we staan bij een bedrijfsverzamelgebouw waar volgens mijn informatie meer dan 20 bedrijven in zitten. Die doen we alle 20 net, hoor. We doen alle 20 net, maar het is haast 1 oktober en dan moet die blauwe jas gezet. En die moet volgens mij inzetten dit een knap stukje jas om je bouwen kunnen. Die wil ik even opzien. Maatpakken dan. Maatpakken. En over die maatpakken gaan we een liet beetje verderop richting Koekhenne. Want daar gaan we naar het mooiste camperplak van Nederland. Nou, ik zou zeggen, zie maar. En iets kaart. Dus je wel. Wist hoe je dan vaker hebt bouwen? Nee. Ja, sure, ja. Maar we daar gaan we maar die mannen. Maar jij weet de hardkleding. Zeg je nog die 5 vinden kennen? Die kunt u denken. Ja, zo toch? Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. We hebben hier bij de kleermaker. Ja, Ja? helemaal waar. Ja. En Bouke Schaars nog. Goeiedag. Gedaan. Willem Kooistra. Jij Willem den Boer. Ja. Goedemorgen. We gaan in oktober dat jasje hebben horen en dan moeten we worden machine bouwen. Ja, dat kan. Ik haal jij dat hier goed. Dat kan zeker. Kerst ik In dezelfde maat meidje? Ja, ook. En ook in die kleur of moet het wel een andere kleur zijn? Een beetje Nee, donker, maar hè? worden hoor, hetzelfde, dat doen we net. Nee, dat doen we niet. Ja. Ja. We zijn heel nieuwsgierig hoe dat komt. Ik doe het al vanaf mijn 17e. Dat is een beetje geboren uit hobby. Ik heb een vak geleerd in Dokkum bij Van der Hangen Herenkleding. En ik ben sinds 2 jaar nu voor mezelf begonnen. En ik ben een reizend kleermaker. En reizend, dat is letterlijk en figuurlijk. De centrale as komt ook heel goed uit. Want ik heb een busje voor de deur staan waar allemaal materiaal in zit. Ik reis compact met tassen en met stoffen. En ik ga bij de klant langs en dat is eigenlijk heel Nederland. Waar ben die klanten dan eigenlijk? Ja, dat is vrienden en kennissen, daar begin je vaak mee als je bedrijf begint. Maar dat bouwt zich rustig aan uit naar relaties. En ik probeer ook wel wat door het hele land te zitten, dus niet alleen de omgeving, dat je niet afhankelijk bent van je eigen omgeving. En dat groeit heel langzaam en dat is eigenlijk heel erg comfortabel. Wat is het voordeel van de klanten eigenlijk dat ze net in de winkel keerpje, maar bij die een paar keerpje? Nou, we zijn op de huislocatie, ik doe het vooral op thuislocaties. Kantoorlocaties ook, maar dat is vaak wat ingewikkeld, want dan zit je met collega's. Ik doe het op thuislocaties vooral en met binnenkomst begin ik eigenlijk al met de kastcontrole. Dus ik ga eerst kijken wat mensen hebben in de kast, wat ze dragen, wat hun stijl is, wat de smaak is. Het is eigenlijk een soort intakegesprek. En dat is eigenlijk ons vertrekpunt naar een eerste aankoop. En de eerste aankoop is ook vaak beperkt, vaak 1 pak of 1 shirt om te kijken wat het is, hoe het bevalt. En dan heel rustig aan doorbouwen naar een goede garderobe. Ja, en dit maatwerk, dat zei het al, maar ik neem net hoor, als je die dingen zelf maken. Nee, ik ben wel een beetje de luxe kleermaker, zeg maar. Het ambacht zelf kleermaken bestaat nog wel, dan vooral in Engeland en Italië. Alleen is het voor de gemiddelde consument niet te betalen. We praten over pakken vanaf 4.500 pond. Een maatpak maken, helemaal vanaf hand meten tot hand maken, er zit ongeveer 22 uur handwerk in. Nou, tegen de huidige lonen in normale omstandigheden is het niet te betalen. Dus het is een gedigitaliseerd systeem. Ik voer het digitaal in. Het patroon wordt aangepast naar de klant zoals ik het wil. Het is wel een heel uniek patroon, dus het is per persoon ook weer heel verschillend. En dat laat ik in Marokko maken of in Portugal. Daar zitten 2 verschillende specialiteiten, dus 2 verschillende expertises in. En dan krijg ik het 5 weken later in huis en dan gaan we afpassen. Is een jong startend bedrijfsreis. Ja. Wat ben je nou ambities? Klein blijven, vooral voor mezelf blijven. En ongeveer tussen de 100 en 150 pakken per jaar laten maken. Dat is eigenlijk mijn doel. En dat eigenlijk nog, zolang ik nog fit en vitaal blijf doen. En dat ken jullie altijd in de Westreenwijk? Ja, kijk, het is de auto, dat is het mooie. Ik heb geen vaste last in die zin. Ik heb geen winkel van voorraad. Ik laat alles uniek maken en alle patronen zijn ook allemaal uniek. En het gaat van spijkerbroek op maat tot een pak op maat, een overhemd op maat, een polo shirt op maat. Alles kan in principe op maat. Ja. Hoe lang door de mensen kunnen wijden wat zo'n pak van die kocht gaat? Dat hangt er heel erg sterk vanaf hoe het gedragen wordt. Ik ben je vertegenwoordiger en zit jij elke dag of rij je 37 km per jaar, dan ben je binnen een half jaar sowieso je pak kwijt. En dan kan het ook nog afhangen van het type auto wat je rijdt. Want als je een Duitse auto rijdt, daar zit een bepaald triobol in de bekleding, dat is een polyester soort, dan slijt je pak nog 2 keer zo snel. Dus dat is ook nog een heel belangrijk aspect. Nou ja, maar wel als toen zo zegt, zo direct wordt het een onbezinnen paspoort krijgen. Ja, ik zie of ze staan gewoon ook bij de heegste maat niet, hè. Scoort de vrouw met de hollen, maar is de maat onbeperkt eigenlijk? Ja, dat gaat echt van mensen van 2,15 meter tot 2,20 meter.
tot mensen met een omvang van 1,87 meter. Dat is echt, ik heb eigenlijk alles al een beetje gezien. De tijd komt weer rond en af en toe maar ik moest een beetje netjes bouwen. Over in België, hoe lang is het tijd, hoe lang best mijn huis om 10 meter en hoe lang wordt het dan een pak aan? Ja, 1 meter en de intake, ik ben zo nu 1,5 uur bezig. En dan is het 5 weken later voor het afpassen, op welke locatie waar dan ook. En dat kan eigenlijk heel snel, maar ja, je hebt wel je productietijd. Ja. En dat kan heel snel, je kan ook wel heel veel spoeddingen regelen, maar in de reguliere tijdspannen is het ongeveer 5 weken. Ik moet zeggen dat het me al een beetje waar maken haast. Nou ja, 1 oktober begint eraan te komen, dan moet er een jasje aan geloof ik. Ja. Scoort zo snel nog lekker hè? Nou, wat moet het moet zeggen altijd maar. We zijn hier te gast bij het bedrijvencentrum De Nijverheid. Een soort mensen kennen dit gebouw nog als een sociale werkverziening Trion, maar nu zit er heel wat oorzien. Kun je ook vertellen hoe dit bedrijvencentrum ontstaan is? Jazeker, ken ik dat wel. Het is een aantal jaren hebben we het overgekocht van Trion. Mijn eigen bedrijfsactiviteiten hier op dat moment. En daarna hebben we het eigen bedrijfsactiviteiten mee gestopt. Eigen productieactiviteiten door de economische crisis. En toen hebben we het initiatief genomen tot een verzamelgebouw als een bedrijvencentrum. En wat voor bedrijven zitten hier al hier? Dat is zeer divers, heel divers. We zijn het eigenlijk een oorlog tot 2 jaar geleden ben we ermee gestart. Toen ben we begonnen bij ons eigen bedrijf, Boni Design. Die huurde ik bij u zelf, zeg maar. Maar er zit nu een meubelmakers in, een stuk of 8. Er zit een installatiebureau in, een restaurateur van klassieke auto's, een keuringsstation, de Friese Poort, mijn werkleerbedrijf en afkomst zit erbij. Er zit een kleermakerij zit erin, er zit een mediabedrijf en er zit een pluimage van 20 verschillende ondernemers op dit moment. En wat maakt dit plak tot een mooie uitvalsbasis? Nou, de Westerrijn, dat is eigenlijk, dat weet een heel soort mensen wel of net. Wij weten het in ieder geval wel. De Westerrijn is eigenlijk een zeer centrale lijn in Noord-East-Friesland. Het is echt het middelpunt. En die had een redelijk goede ontsluiting en ontsluiting. Dus wat dat betreft is het een zeer gunstig plak hier in deze regio. Mensen die in de Westerrijn wonen, willen graag in de Westerrijn werken. En een unitvoorziening wie je net voor mensen. En hoe ben je er zelfs bij belutsen rekken? Ja, wij huren bij uzelf. Dus wij zijn natuurlijk een commerciële verhuurder, maar we ben ik zelf aanwezig. En dat is toch wel een kracht, dat als er een vraag, probleem of een stukje coaching nodig is, we zijn altijd elke dag binnen hier. En dat is een grote plus voor de ondernemers om hier te huren. Plus dan ook een gunstig huurtarief. Is er nog een soort ruimte van nieuwe bedrijven? Op dit moment zitten we qua units, qua opslag of productieunits zitten we vol. Qua kantoorruimte hebben we nog een beetje plak. Een soort mensen hebben misschien net in de gaten hoeveel bedrijven je zit. Daarom binnen je dus bij op 1 oktober. Zullen ze haar zelf ook promoten? Jazeker, wij gaan onze eigen karavaan van de Nijverheid. En we zijn al hier in de Riga onder de cluster van de Nijverheid. Als bedrijfsverzamelgebouw, als bedrijvencentrum zullen we eens presenteren. En alle ondernemers gaan mee. Ja. En wat binnen je plannen voor de toekomst op dit plak? Verder uitbreiden. Toch maar lietsere units voor de ZZP'ers in de regio. Die nou misschien onhoers nog activiteiten hebben. Die zeggen van wij willen op onszelf. Wij groeien, de economie loopt door, we gaan rond in orde. En we gaan nog ruimte, we gaan nog groen. Dus wij kunnen zelf nog bouwen en dan gaan we uitbreiden. Dat is het hoofddoel. En de ontsluiting van de Westerrijn met de centrale as is voor zelfs een hot item. Vind je ook dat het bedrijvencentrum goed genoeg bereikbaar is? Wij zijn bereikbaar, we zitten vol. Dus het is net direct een economisch belang. Alleen nog omdat we vol zitten, hebben we een grote toename in verkeer, een grote verkeersactiviteit. We hebben meer dan 100 vervoersbewegingen per dag. En dat gaat nog altijd dwars door de Westerrijn heen. Dus de ontsluiting zo qua veiligheid is een grote pluswijze voor het dorp. Absoluut. Even een korte update van de vastzitters. Bouke, wat is de stand van zaken? Nou, de stand van zaken is eigenlijk dat we groot vol zitten. De handelsroute op 1 oktober, daar kent het INBB. We gaan nog volle ruimte voor het busken van de baas. Daar hebben we verleden keer het journaal van maken. En daar hopen we dat er zich een heel van op jou. Maar wij krijgen nog smoorder ook met woording. Hier niet meer verwachten dat na de vakantie 6 twaalf rennen zo? Nee, als we heel eerlijk zijn, hebben we wel eens zijn van we beginnen hier om sommigen dat wel redden. We gaan naar boeten uit atleten zijn van de bouw gaan we te meer ruimte. En ja, het is een heel goed gevoel dat je daar gelijk in krijgt. Wij zitten vol, ben we fantastisch blij mee. En ja, best zulke mooie reacties van mensen. Ik heb alleen maar heel blij mee waren. En wat voor fase gaat de organisatie nou in? Nou, er haast 500 organisaties als bedrijven meegaan. Lijkt het mij nog een hele uitdaging dat alle goed op haar route te krijgen?
ja, het wie eerst een proepentour om ze alle bijkwalten te krijgen. En we zijn nog heel frequent met de stuurgroep aan het vergaderen. En ja, nu komt het op logistiek gewoon dingen, hoe ze het invullen. Af en toe komen er verrassingen, maar plotseling komen er weer hele mooie cadeautjes die we onbeen krijgen, die we Saarbrücken kennen. Maar als we alle jaren op een goede spoor zetten en de deelnemers en de bezoekers en we houden dus al hier de dingen die we uitstippelen, dan mag het vast een geweldig feest worden. En wij zullen je de komende tijd met douane wijzen. Wij zullen vooral douane wijzen via RTV NOF om mensen te vertellen hoe het die dijs gaan zal. En wij zullen heel betierd mea's, misschien wel 4, 6 uur al warber wijzen. Wij moeten die mensen al hier op die route krijgen, want het begint om 10 uur. En natuurlijk mogen we er om 4 uur ook weer aan. En al die hele prutte mensen mogen we inlichten. Die moeten goed weten wat de stand van zaken is, wat ze doen moeten, wat ze erop rijden moeten, wat ze wil maaien en wat ze net wil maaien. Willem. Daar is het. Hier die folder, hè? Hier, Ja. ja. Maar Steven, ik val mij maar een beetje meer dikker nu, want daar mag het ergens waren. Ja. Dan hebben we er hier omheen maar van. Allee, Ja, dit gebouw zal daar wel staan, maar... hier de beragen. Ik moet net. Ja, zo, ja. Hey. Hartstikke mooi. Ja. Dat is precies hetzelfde wat erop Precies zit. hetzelfde wat erop zit. Ja. Ik wil die uit. Daar maar we heen. Ja. Mooi folder. Ja maar, hier ben we. Hier mogen we wijzen, Bouke. Maar neem niet in de midden, man. Hier mogen we wijzen. Hier is vol. Goedemorgen. Goedemorgen. Je bent al er ook bezig. Ja, Dag. goedemorgen. Ik ben Willem. Hans. Bouke, kom. Wat trek je van helpen? Hoi, Jetty. Hoi. Hoi. Daar ben je mee bezig al. De sloepensveermeisje van de verheer. Doe je van hier echt sloep? Ja, dat is mooi water, de mensen die staan in de regen. Hoe lang bestaat jachthaven dat Eibertsnest al en hoeveel leesplakken ga je hier? Nou, we zitten hier van 1982, toen ben we begonnen met het voorste steekje, toen gingen we 134 leesplakken. En dat is in de loop der jaren uitbreid tot een liedje 300 leesplakken. En passantenplakken hebben we daarbij gekregen in een paar jaar in de heenweg, maar we gaan nu op de boetekant vanavond hele mooie passantenplakken, waar de mensen lezen kennen. Ja, en winterberging hebben we erbij. Dat is een heel groot begrip jachthaven. Het is net alleen maar een leesplak van bootje, maar het is een hele grote lijn eromheen. 24 camperplakken hebben we ondertussen erbij. Ik ben begonnen met 10. En dat wil heel gauw, moest er al wat bij. Dus we gaan ook 24 en ook heel wat leuk, die ben ik leuk bezet steeds. En we gaan 3 loodsen voor de winterberging ontdekt. Met zo'n 100 boten in kunnen. Nou, die zit ook goed vol elke keer weer. En het wie een simmer met ups en downs. Ga je hem daar verder ook wat van mij krijgen? Nou, het vorige weer heel slecht, ja. We hadden de laatste weken van augustus. Flynn Wieken, dat had nog een hele prachtige goed maken, maar dat weer net echt een super hier. Voor de campers ongeveer wel, maar de bootjeboel dat leert wat op zich wacht. En wat maakt dit nou zo'n mooie plak? Ja. Ja, wat maakt dit zo'n mooie plek? Ik ben hier geboren en getogen, dus ik weet net beter. En de zin is dan echt overal mooi. Dit moet ze wijzen, Bouke. Ja, jij gaat wel wat hoe je van Mozes, hè, van Hans. Dit moet ze wijzen. Goeiedag. Goedemorgen. Ja, is maar. Goeiedag. Ik ben Willem. Goedendag. Mooi. En ik ben Jan. En Bouke. En wie niet van Hans heeft dat die hem juist helemaal wat gezellig mag eren. Nou ja, het is natuurlijk sowieso al een hele gezellige camperplaats. Dus dat scheelt al een hele lijn. Het begint eerder al scheelt. Friesland, die mooie Friesland. Het lieke kijk dat ergens in altijd.
Ik kom uit Friesland, die mooie Friesland. Die mooie Friesland. Ik kom uit Friesland, die mooie Friesland. En andere mensen vinden dat ook, want Jim hebben verschillende titels in de wacht slepen. En liep als beste camperplek van Nederland. Nemen je hem dat nou ook? Ja, dat ben wel een pruttige mensen die zeggen van nou, en nou is het mooi waar. En dan zeggen ze nou, we beginnen een rondje Friesland en dan beginnen we bij de camperplek van het Ier. En de mensen die hier komen, waar komen die nou bij? De mensen komen, ja, elke overal wij. We gaan hier gewoon uit Australië, uit Israël, uit Finland, ja, heel Europa. Belgen en heel brother. Ja, laatst niet heel veel Belgen. Ja. En je zit eens hemelsbreed heel dicht bij de centrale as. En wat vinden jou er nou van het project? Op zich wel een goed ding. De mensen die ben sneller vanuit het zuiden bij hier in het noorden. Dus ze kunnen u sneller vinden. De jachthaven het Eibertsnest ontbreekt ik net op 1 oktober. En wat zul je hem daarvan dan doen op een handelsroute? Daar zijn we staan bij mijn slop, mijn elektrische slop. Dat hebben we nog niet zitten. Omdat wat te promoten gaat over hier van die elektrische onderroute aan de Boerenveld. En een camper op een Nijdiek is zelfs logisch, maar je neemt dus ook de sloep mee. We nemen de slop ook mee en de camper nemen we mee en dan wat foldermateriaal. En dan zullen we zien of we naar de Friesland nog wat beter op elkaar krijgen. Als ras-echte Westreender tot mijn 22e gaan ze altijd nog zijn dat de industriewijn trollet zijn jaren naar de Bobbenwei. En soort nog leuke bouwen. Nee. Ja, Willem, als toen dit terug zijn wij en dan die kant uitlopen en die centrale as en die ontsluiting, ik dacht dat voor de Westreender om jou een geweldig was. Het is maar niet eentje al die kan doen. Het is gewoon de baashoer, meer is het niet. Wie wil aan het einde komen van dit journaal? En wat hebben we bedenken hoe je hoort? Ja, Willem, we hebben een hele productie en we hebben de Nijverhiet West. Daar hebben we zo'n van het bedrijvenhotel omhuis mooie. Ja. Het stukje maatwerk wie echt wel indrukwekkend. Ja. Nou, en dat horen, ja Willem, hoe maken we dat omschreeuwen? Ja, die hele grote jachthaven die daar in Koekhennen ligt, hebben we nooit gedacht dat dat zo groot weer. Dus wij hopen dat we het weer mooi voelen, dat we weer een stukje leerd hebben van onze eigen omgeving en graag tot het horen journaal. Ontzettend.